Maak mensen, het is een week van onverwacht nieuws. Heel veel van jullie maakt mensen iets onverwacht wordt gedaan of gebeurt in deze week. Heel veel van jullie hebben mee te maken met communicatie over een ram, een stier en een leeuw. Dat jullie maak was niet van op de hoogte. In de huis van Jupiter is daar de energie van directe in de upright positie. Dus die boodschappen en Ophiuchus krijgt een grote win over jullie maakmensen. Problematische situatie met jullie maakmensen en het steenbok is nou in balance. Mensen nou recognize dat jullie maakmensen had co-created some sort of a problem for a steenbok person and unexpectedly the rector had deze steenbok person beschermd. Jupiter is in steenbok. Mensen nou recognize wat was on the hand en mensen nou recognize wat een weeskal en vrouw samen met de weeskalman heeft gedaan. Mensen krijgen inzicht over een problematieke situatie. Zo communicatie op maandag, dinsdag, some sort of a successful moment voor Ophiuchus en een boodschatter. Woensdag problematische situatie dat jullie hebben met de stier en de tweeling is now over. Donderdag, a steenbok person overkomt some sort of a problematic situation dat jullie maken at career voor een steenbok person. Die gaat best wel winnen. Vrijdag mensen nou krijgen inzicht of de werking of een tweelingman en een weeskalman. Wat een tweelingman en een weeskalman heeft gedaan. En zaterdag some sort of a transition. Ending van some sort of a relatie tussen jullie maken en een vispersoon. Dus als we recognize in de basis van deze week is dat de rector beschermt als steenbok persoon en een groep van mensen krijgt inzicht en recognize wat jullie maken heeft gedaan tegen een steenbok persoon. Het is zoals de boodschappen en de Ophiuchus gaat de steenbok persoon helpen uit de some sort of a oneerlijk problematic situatie dat jullie maken heeft gecreëerd. Problematische situatie komt tot een einde met jullie maak en een tweeling. Een tweeling gaat zijn rug even draaien aan jullie maak mensen. Een tweeling en een weeskalman nou hebben inzicht en recognize wat een weeskalvrouw heeft gedaan. Een problematische situatie is dat problemen dat jullie maak hebben mee te maken met komt tot een einde en some sort of a beslissing. Vanwege doordat een weeskalvrouw mensen een eind komt voor een weeskalvrouw. Deze weeskalvrouw had gecollaboreerd met de weeskalman en deed iets. En het is nou boven water gekomen en jullie maakmensen is echt verrast over achter te komen wat een weeskalvrouw heeft gedaan. Dus een weeskalvrouw samen met een weeskalman wordt gepakt voor een dader. Omdat mensen krijgen nou inzicht en recognize de samenwerking van een tweeling, een man, een weeskalman en een weeskalvrouw. En wat ze hebben samen gecollaboreerd en de chaos dat ze hebben gecreëerd. Een eind is nou hier voor deze mensen. Dus informatie komt uit over een ram, een stier, behind some sort of a problem tussen u en ze. Hind voor een tweelingman. Some sort of a moeilijkheid dat de tweelingman heeft mee te maken aan eind komt. Mensen nou recognize wat de weeskalman heeft gedaan. En dat de weeskalman probeert een crave te helpen. En de energie van vrienden en kennis. Jullie maken overkomen een situatie wat een ram en een leeuw af je ingebracht. In je huis maakt mensen onverwachte situatie komen op je plaat te liggen. Dus wees voorzichtig. Heel veel van jullie maakmensen komen achter wat een weeskalvrouw heeft gedaan. En mensen recognize dat iets wat een weeskalvrouw heeft gedaan was niet door de bochte. Mensen recognize wat een weeskalman en een waterman heeft gedaan. Dat de weeskalman, eind voor een weeskalman en een waterman, die recognize dat deze twee mensen zat een scorpion te helpen. De rechter komt keihard open en jullie maakmensen kunnen hun some soort of rechtszaak en een steenbok gaat winnen.
mensen nou recognize dat jullie maakt mensen af iets steken is ten person gedaan. In een huis van groep van mensen, some sort of a balance come, some sort of a eind come op, omdat is visvrouw. Mensen gaan nou recognize that a visvrouw is dood. Some sort of a problematic situation surrounding a visvrouw. Mensen gaan nou recognize that deze visvrouw is dood. En jullie Maagd zijn geen familielid van deze visvrouw. Een Stenbock is de kind van deze visvrouw. Dus some sort of a transition. En mensen gaan nou inzicht krijgen en recognize dat de weeskal had iets gedaan dat was niet door de bok. Een weeskal man en vrouw. En een waterman man. Samen met de weeskal man en vrouw. Een eind voor deze mensen. Omdat mensen recognize dat deze mensen have creëerd some sort of a karmatic situatie. So here a transition come up in deze week. En de transition heeft mee te maken met jullie Maagd mensen. En een weeskal misschien jullie Maagd mensen zit in some sort of a huwelijk and some sort of a eind to some sort of a scheiding of zo. Een eind komt hier aan. Dus ik hoop dat dit helpt. Namaste, tot de volgende keer.